Hey Gijske, ik kom daar even een prikje aan. Oh, dit vind ik echt verschrikkelijk, hè? Ik ben benauwd van die prikken en die spuiten. Nee, ik doe het net. Dit is nog wel echt heel vervelend, want die prik, daar ontkom ik net aan. Ken ik mijn angst, ik oerwinnen. Bang voor prikken, voor naalden, bloed, dat soort dingetjes. Kerst door mij ook helpen, maar mijn angst. Dat kan zeker. Dan krijg je dus een filmpje te zien, die ga ik straks aanzetten via de mobiel. En daarin wordt er eigenlijk een situatie nagespeeld waarop jij dus eigenlijk een vingerprikje krijgt. Goedemiddag, ik kwam even voor een vingerprikje. Hoe is dat voor je? Ja, wel gek. Oké, conclusie. Waar ben ik bang voor? Ik ben benauwd van prikken. En ken ik mijn angst ik oerwinnen? Ja, als ik steeds een beetje oefen, wordt het steeds minder eng.